De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. In zijn afscheidsrede zei Jezus tot zijn leerlingen: nog veel heb ik u te zeggen, maar je kunt het nu nog niet verdragen. Wanneer hij echter komt, de geest der waarheid, zal hij u tot de volle waarheid brengen. Hij zal niet uit zichzelf spreken, maar spreken al wat hij hoort en u de komende dingen aankondigen. Hij zal mij verheerlijken, omdat hij aan u zal verkondigen wat hij van mij ontvangen heeft. Daarom zeg ik dat hij aan u zal verkondigen wat hij van mij ontvangen heeft. Al wat de Vader heeft, is het mijne. Zo spreekt de Heer. In zijn afscheidsrede voorspelde Jezus de toekomst. De leerlingen zouden te zijner tijd de Heilige Geest ontvangen. In de kracht van de Heilige Geest zouden ze hem verkondigen, de verrezene. Hij die van zichzelf gezegd had: wie mij ziet, ziet de Vader. Ik en de Vader, wij zijn één. Het evangelie van vandaag laat horen welk feest wij vieren. Dat van de heilige drie-eenheid. God die drie-eenheid is. Drie en toch één. Een groot mysterie. Ten diepste ondoorgrondelijk. Maar wel goed aanvaardbaar in geloof. Als wij Jezus Christus in geloof aanvaarden, kunnen wij zijn woorden gemakkelijk aannemen. Kunnen wij het geloof in de drie-ene God gemakkelijk aannemen? Je mag het misschien zo zeggen. Wetende wie Jezus is, als Jezus het zegt, dan is het zo. Natuurlijk te simpel verwoord, maar toch mag het zo gezegd en gezien worden. Alles draait om Jezus Christus. Terecht dat Jezus gezegd heeft: wat hij gezegd heeft ten tijde van zijn openbare leven, heeft hij ontvangen van zijn hemelse Vader, met wie hij als God wezensgelijk is. De woorden van Jezus bezitten een ongekende diepgang, een oneindige diepgang. Daarom ook de gave van de Heilige Geest, om ons niet alleen de woorden van Jezus in herinnering te brengen, maar ook om die woorden qua diepgang te ontrafelen. Je ziet dit heel goed in de wijze waarop de kerk omgaat met het evangelie. Het evangelie wordt verkondigd. De leer van de kerk
Ook de leer in zaken de heilige drie-eenheid stoelt op het evangelie, maar ook op de theologische reflectie op dit evangelie in de eerste eeuwen. Stilaan heeft de kerk die waarheid ontdekt, verwoord, op papier gezet. En wij mogen ervan profiteren. Zo aanstonds spreken wij de geloofsbelijdenis uit. In feite met het grootste gemak. Maar het is in feite de vrucht van dit evangelie. De geest der waarheid, die werkzaam is geweest en nog steeds. Die de volle waarheid aan ons mensen kenbaar heeft gemaakt, van waaruit wij mogen leven, in woord en metterdaad. Laten wij, broeders en zusters, ons het woord van God opgetekend in de Heilige Schrift, met name in het evangelie, meer en meer eigen maken. Laten ook wij in ons leven de Heilige Geest toe, die ons bij Jezus brengt en in en door Hem bij God de Vader. En laten we de Heilige Geest de kans geven om de waarheid die Christus is uit te dragen in de wereld van vandaag, tot heil van velen. Amen.